Bij Bennenborkerij Anne Zijlstrahoeve in Dokkum binnen ze uit de schroeven. Het kabinet had namelijk bepaald dat Bistentuin en pretparken we bezoekers ontvangen maaien. We hebben er zin in. Het is natuurlijk nog even afwachten. Aankomende maandag dan krijgen we definitief te horen of het doorgaat. Want zoals gisteren tijdens de persconferentie is aangegeven, kunnen ze de pauzeknop nog indrukken. Maar als ze dat niet doen, dan zijn we woensdag weer open. Maar die wilde Wobbeheinings. Ze is er maar één persoon de 10 kanten meter tastien. Op Anne Zijlstrahoeve werkt je het 10-tal vrijwilligers. Onderwaar cliënten van Aliade die wat extra begeleiding nodig hebben. Ook voor harnveiligers moet het al bezoekers goed in de gaten houden worden. Ik heb vanochtend al even gebeld met de Rijksoverheid om even te checken ook van gaat het alleen om volwassenen of ook kinderen. Want we krijgen hier natuurlijk ook veel kinderen. Maar het is 1 volwassene per 10 vierkante meter. Dus dan is het even uitrekenen hoeveel vierkante meter we toegankelijk laten voor het publiek. En dan kunnen we gaan rekenen hoeveel gasten er dan welkom zijn. Gasten maaien net op het dolle Roersdel komen. Ze moeten haar bezitten van tevoren onjaan. Daarvoor had de hoeve een reserveringssysteem opzet. Ze moeten bellen en moeten ook echt een van ons aan de lijn krijgen. Want we moeten natuurlijk de gezondheidscheck doen van tevoren. En dan kunnen we alle gegevens noteren. En mensen die bellen en dus reserveren zijn welkom als ze klachtenvrij zijn. In binnenronden binnen er nog geen bezoekers tastien. Dat maakt het wel lastig op een boerderij dat gewoon bisten binnen zitten. Die worden daarom aan boeten doorzet. Zo kunnen de bezoekers de bisten wassen en aaien. De stallen worden daarnaast afzet. We zetten het hier, zoals je achter me ziet, dat lint zetten we het een beetje af, zodat de bezoekers weten waar ze wel en niet mogen komen. En ook als reden om de cliënten een veilige omgeving te bieden, dat het niet te veel vermengt eigenlijk met bezoekers. Alles zit er op Anne Zijlstrahoeve, dus wij klaar voor om mensen te ontvangen. De staf maakt het hem er in elk geval niet zwaar genoeg of de bezoekers wel weer welkomen. Ik heb een berichtje op Facebook gezet en binnen 10 minuten hadden we de eerste reservering binnen. Dus als het eenmaal van mond tot mond gaat, dan weten ze ons te vinden. En denk ik dat we volgende week wel vol zitten.